Mag ik wat vragen over die bordjes? Nee, ik heb haast, sorry. Ja, heb je haast en geen OV-chipkaart, dan zul je nu toch echt moeten omlopen. Want vanaf vandaag kan je niet even snel binnen door het Centraal Station om bij de pontjes te komen. Ja, een beetje stom. Ik weet het. Ik wist het niet, maar goed. Het is aardig gekut, want er zit daar een pinautomaat en dan moet je helemaal weer gaan omlopen of op een andere wijze gaan klimmen. Ja, dat is erg kut, ja. Om de nieuwe situatie te stroomlijnen heeft de NS extra personeel ingezet, voornamelijk om niet-treinreizigers richting de open passages te leiden. In eerste instantie zijn de poortjes dicht om zwartrijden en agressie in de trein tegen te gaan, maar het heeft volgens de NS ook zijn uitwerking op de stations zelf. 89% van de reizigers die een poortje, dichte poortjes passeren, voelen zich veiliger op het station. Voelt u zich nu veiliger dat de poortjes dicht zijn? Nou, ik denk het wel. Ik denk het wel, ja. Ja? Ja. Waarom? Nou ja, dat niet iedereen in dat station kan komen natuurlijk, hè. Ik weet niet wat het zou moeten doen om ons te gaan beschermen. Voor hetzelfde geld letten zij even niet op en dan springen daaroverheen. Dan ben je er toch weer. Of de dichte poortjes de veiligheid vergroten of niet, voor de meesten zal het even wennen zijn. Oh, dan moet ik omlopen. Ja. Via de andere poort. Ja. Vervelend of niet? Jawel, want ik had het niet verwacht.